Aan het begin van de week werd gestart met de opbouw van de kermis in Venray. Exploitanten en horecaondernemers zetten hun beste beentje voort, zodat vrijdagmiddag de kermis van start kan gaan. Waarom moeten nou de bezoekers uit de regio naar de kermis in Venray komen? Omdat Venray een supermooie regiokermis is, één. Omdat het vanuit vroeger ook al altijd zo is dat alle dorpen, wij vroeger ook, altijd naar de kermis in Venray gingen, naast ons eigen dorp. En de buurdorpen, altijd ook naar de centrumkermis. Waarom? Omdat daar veel volk is, er komen hartstikke mooie attracties. We hebben de toppers van het land, dat kan ik rustig zeggen. Het is gewoon gezellig, het is mooi, het is betaalbaar. Dat doet het hem eigenlijk. Een van de exploitanten is Ad Olderman, die met een vernieuwde versie van de Goldtime Tower aanwezig is op de kermis in Venray. En deze is eigenlijk verbeterd. In zoverre, het is meer attractie, het is dus meer rit. Deze zaak die gaat van onderaf, kan die gelijk beginnen te draaien, ronddraaien rond de toren. Dan gaat hij een gedeelte omhoog, zeg maar. En dan gaan die zittingen, en dat is uniek in de wereld, dat is de enige in deze, gaan die zittingen gaan kontelen, kiepen. Dus dat is voor extra fun, voor extra attractie, zeg maar. En dan gaat hij dus helemaal naar boven, al draaiend. En dan stopt hij op een gegeven moment. En dan wordt hij dus gedropt, wordt die release, zoals ze dan zeggen, in Engels wordt hij gewoon losgelaten. En dan gaat hij in vrije val naar beneden. Gezien de omvang van de 80 meter hoge attractie is veiligheid natuurlijk een must. Boven dus een meter op, zeg maar. En als er te veel wind is, dan stopt het dus automatisch. Dan kun je dus niet meer draaien. Dat is gewoon extra beveiliging, zeg maar. Dus wij hoeven niet te kijken of we gaan bellen wat voor weer is het. Maar hij geeft automatisch aan dat het te hard waait en dan stopt hij. Dat wil niet zeggen dat het gevaar is voor omvallen of wat dan ook. Want windkracht 15, dat heeft zo'n zaak al eens een keer doorstaan. Dus er gebeurde helemaal niks. Voor de gemeente starten de voorbereidingen al in een vroeg stadium. We zijn een jaar lang bezig met een calamiteitenplan. We vragen dat bij ieder evenement, dus ook bij ons eigen evenement. We zitten samen met het GOR, dus geneeskundige hulp bij ongelukken en rampen. We zitten met brandweer, politie, we zitten allemaal bij elkaar. En dan wordt er een heel protocol gevolgd en geschreven. En ja, we doen er alles aan. We hebben bijvoorbeeld dit jaar een extra EHBO-post van het Rode Kruis uit. Zodat de mensen, ook omdat het zo heet is, daarheen kunnen lopen, naar de Schouwburg kunnen lopen. En die andere die is hier voor het gemeentehuis. Zodat we zo toch iets meer kunnen doen. En ja, ik zou eigenlijk ook een beetje de horeca op willen roepen om bijvoorbeeld met een dienblad wat water af en toe uit te delen naast het glaasje bier. Jan Loonen neemt de taken van de gestopte wethouder Eik Busser over in een periode waarbij er veel over de kermis te doen is. Ja, in de toekomst kijken is natuurlijk lastig. Hè? Ze zeggen wel eens dat de kermis een beetje onder druk staat, dat moet veranderen. Nou, wij vinden dat in Venray zo'n groot evenement, die kermis, dat moet blijven bestaan. En je moet natuurlijk kleine dingetjes aanpassen en net aantrekkelijk houden, dat mensen blijven komen. Dus de horeca heeft best wel een prominentere plek gekregen de afgelopen jaren. Dat heeft flink geholpen, dat heeft de aantrekkelijkheid vergroot. En zo zijn er misschien de komende jaren nog meer dingen die we moeten aanpassen aan de kermis. Maar de kermis is het belangrijkste. Vanaf vrijdagmiddag 3 uur is de kermis voor iedereen toegankelijk.